Het is 28 maart 2023 en we verlaten camping La Source van Paul en Judy. Een hele mooie camping, een geweldige mooie tuin, een hele mooie plek en een mooi uitzicht over de bergen. We rijden eerst richting Gap, dat is niet ver weg. We willen via de Route Napoleon richting het noorden rijden. Maar het uitzicht is hier al fantastisch. We komen in de buurt van Gap. Op een of andere manier lijkt Google Maps behoorlijk in de war. Hij stuurt ons via hele kleine wijkjes, hele kleine straatjes. Hebben we normaal nooit. Tony vraagt even de weg. De man antwoordt dat we moeten uitkijken, want er is een staking, een hele massale staking, over de nieuwe pensioenhervorming van de Franse president Macron. En in de verte zien we ook allemaal vlaggen en een enorme meute. Google Maps leidt ons gewoon dezelfde weg weer terug, maar nu richting de D1075. Even tanken, €1,999. Dan gaat het weer verder. Het gaat hoger en hoger. Tot nu toe een rit met een paar kleine hindernissen. We wouden naar het noorden via de Napoleonsbaan, heet het, Napoleonsroute. Dan moet je dus eerst naar Gap en dan ga je naar het noorden. Maar in Gap, ze zijn aan het staken in Frankrijk vandaag. Ze willen niet meer de pensioenleeftijd omhoog hebben. En daar zag je hele grote mensenmassa's. Dus Google Maps die stuurde ons weer terug. En in plaats van een Napoleonsroute zitten we nou weer op een D-weg. Die is eigenlijk ook hartstikke mooi. Loop lekker. Het is prachtig mooi weer. We zien de fantastische uitzichten over de Alpen. Terwijl we aan melk zitten uit de Pyreneeën. Dus het is een bergachtige vakantie, kun je bijna zeggen. Heel mooi. We zien verse sneeuw langs de kant van de weg en we komen bij Col de la Croix-Haute. Het is genieten, deze rit. Hier zie je in één keer een aquaduct. Prachtig. Na de D1075 nemen we de peage. En hier een hele mooie tunnel. Tunnel de Sinard. 950 meter lang. En na de tunnel gaat het gewoon in één lange afdaling richting Grenoble. Bij Grenoble is het wat drukker. De A480. Bij een Carrefour uitgebreid boodschappen. En dan komen we in het dorpje Saint-Vulbas. Bij een camperplaats van de bekende keten. Air Campingcar Park.
Eerst richting Gap, tevergeefs, en dan over een D-weg naar Grenoble. Hele mooie route. Even boodschappen doen. Hier links, juist, en weer terug. En dan naar de campingcarpark. En weer loopt het water onderuit. Wat is er aan de hand, Joop? Ja, het is hetzelfde. Dat is die boiler afvoer. En daar zit een draaischakelaar op en een knop. En die knop die flipt er dan uit. Tony heeft al een aantal dagen last van de blaasontsteking. De dichtstbijzijnde dokter die woont op 150 meter afstand van de camperplaats. Maar die verwijst ons naar een ander dorp, Meximieux. Een gezondheidscentrum voor ongeplande zorg waar je zonder afspraak naartoe kunt. Het is wel 15 kilometer fietsen. De wachtkamer zit wel vol met 20 huilende kinderen en ongeveer 10 volwassenen. We moeten een nummertje trekken en na 3 uur wachten is Tony aan de beurt. Ze krijgt medicijnen voorgeschreven en die kunnen we ophalen in de dichtstbijzijnde apotheek. De klachten zijn naar mij niet weg. Als jij nou de volgende keer gaat rijden, Ton, dan ga ik hier lekker bij de fietsen prutsen. Dat is misschien wel een goed idee. Ze zijn aan het opladen. We besluiten in 2 dagen naar huis te rijden. Na een dikke 450 kilometer komen we aan in Amnéville, op een camperplaats van de bekende keten. We hebben besloten om in 2 etappes naar huis te rijden. 2 peage-etappes. Vandaag hebben we een dikke 400 kilometer gereden over de peage. En we hebben 2 of 3 heftige buien meegemaakt hoor. Windstoten, enorm veel regen, water op de weg. Ja, we moesten kalm aan doen. Was eigenlijk niet fijn. Maar het ging allemaal goed. En nu zitten we hier in Amnéville. Amnéville dat ligt in de buurt van Luxemburg. Dus helemaal niet ver meer naar Luxemburg. En morgen doen we de laatste etappe. We weten nog niet of we over Maastricht gaan of over de Duitse autobaan. Dat kan allebei. Maar daar ga ik nog even een studie over doen. Hier ook weer code geel. We komen echt weer thuis, hè? Jongen. Eigenlijk hadden we in Spanje moeten blijven bij Carlos. Maar dit terzijde. We zijn onderweg naar huis. En we gaan het morgen nog eventjes een keertje achtersturen. De volgende dag rijden we over Duitsland verder. En het weer is allerbelabbers, ook nu weer. Maar we hebben een leuke vakantie gehad. Mont Saint-Michel. En hier aan de prachtige noordkust van Bretagne. Het is schitterend. Alleen, het begon een beetje te regenen toen we helemaal in het westen waren. En daarna ook Tony's verjaardag. Helemaal verregend. Het plaatsje Van was geweldig. En we vluchtten naar Spanje. En in Spanje kwamen we weer helemaal bij op de camping van Carlos. En nu onderweg naar huis. Het is gedaan, maar onze vakanties zijn nog niet voorbij. In ons volgende filmpje maken we deel uit van de groep de NKC Griekenland op zijn gemak.